moet die reëners op pad. Om die klere afhaal. Ons baie gereed. Ik was overal miskat. Ik was bij mam Riley ook. Ze zei me zit hier volgende week geld. Nou denk je, ik is honger. Maar ik weet miskat, maar als me eerst ik kan maar eerst dieren druk. Nee aanom nie. Ik is honger, gisteraan het is honger geloof slaap. Nou weer. Miskat, je weet dat ik het verleden week heb bij. Dat is net die basisse dingen gekocht voor je is. Ja, voor 5 dagen die bij gewoon. Voor 5 dagen. Ik meen ik is honger. Als me net eerst hier dieren druk miskat. Ik ga maar naar mijn... Ik ga naar mijn maat toe gaan. Het is beter zo. Hoe kom je naar je maat toe gaan miskat? Ons het daar erger dingen geoverkomen is die. Sam, nou wil je nog naar je maat toe gaan miskat? Ik denk het is beter zo. Hoe? Ik denk het is beter zo. Zij gaan voor mij die leven geven wat ik nodig heb. Kalmeer hier miskat. Kalmeer. Voor je dingen oording miskat. Ons is recht saam miskat. Ons moet in een verhouding die dingen komen miskat. Het moet difficult times is. Ik weet. Maar het voelt voor mij. Je zit die in nie. Hoe zit ik hier in miskat? Ik was al letterlijk heel dagen bij de kant. Dat is baie. Je kan bij iemand anders gaan horen. Als je niet daarheen komt, dan kan je bij iemand anders een plan maken. Hoekom? Hoekom de struggle? Hoekom? Ons is eerst getrouwd, die mensen met die reden goed gaan. Hè? Ik kan met mijn ma's huis toe gaan. Je gaat redelijk dat een man doen, miskat. Nee, ik zoek je weer die leven niet. Hoe kan je dit van mij willen zeggen? Hoe kan je al die dingen van mij zeggen? Als je zegt, maak je plan niet. Jij weet dat ik het verleden week op pijn, maar die pijn is niet genoeg om ons die man te vatten. Dat gaat niet daarover. Hoe wat gaat het je? Je moet een beter werk gaan zoeken. Hoe moet ik een beter werk zoeken? Jij weet dat ik die school klaar gemaakt heb. Wat meer moet ik doen? Wat? Maar ons kan niet hier die goed gaan niet. Miskat, ons moet hier die dingen gaan. Om ons sterker te maken. Ik kan niet hier goed gaan niet. Ik is te jong. Nog nooit niet. Miskat, kalmeer toch net. Kalmeer. Ik denk ik ga naar mijn ma toe gaan. Die stress en honger. Laat me het lelijk lijkt. Miskat, ons gaan een oplossing krijgen, alsjeblieft. Alsjeblieft, Miskat. Kalmeer toch net. Dat is recht. Ons gaan dingen uitfigure. Als we weer gaan ons dingen uitfigure, Miskat. Ik heb de oplossing. Wat is de oplossing bij? Er is iemand met mij kan geld leren. Wie is die mens? Kan ons vertrouwen? Ja, moet niet worry niet. Ik wil dat je met video goed erin zet wat die regels is, Miskat. Nee, hij zal ons helpen. Hey, Ja, het is iemand wat ik ken. Maar moet niet worry niet. Miskat. Maar ons is nog cool. Ja, Als je zeker. ja. Ik wil niet weer iemand zo aan gaan bij. Ik is jammer. Dat is recht, baby. Ga door. Serieus, mooi loop net. Hoi buddy, ken je me niet? Nee man,
Ik wacht nou voor jou 2 weken man en het het al eergister gepay. Kan mens nou nog my geld so lank wag? Wag aan het. Ik broer, nee, ik wil niks horen. Ik zoek my geld dan. Nie weer en ik heb mense, ek wil my mense al gee wat hulle soek man, asseblief. Moenie vir my laat sukkel nie. Moenie my nie laat sukkel nie. Ek broer, hier is nou iemand met my deur man. Ek gaan terug by my broer. Ek soek my geld. Kom maar binne. Ai, dag sê ou. Hallo. Right. Wonderlijke dame, wat is jouw naam? Mijn naam is Rachel, meneer. En wat brengt vandaag voor jou naar G-mensen, is het? Meneer, ik nodig toch een 200. Ik heb het gehoord, meneer leen geld. Ja, 200. Nee man, ik op reisjes moet zoeken leen geld, man. Maar ik denk dat ik de 200 niet geëet. Ja, die zomaar. Ik denk die is... Baie dankie, meneer. Ik waardeer het. Het is een groot plezier, maar dit heb je veel dat uwers in die plakkers gezien hebt. Ja, meneer, maar ik ken niet van meneer eindelijk hier. Ik was daar toen ik mijn skuldgeld heb al bij een of ander boef daar boven. Toen zie ik eens allerlei frot, jong. Je hebt zeker water en brood daar zo. Het kan maar niet zo gaan, man. Wat maak je daar? Je behoort die daar niet, man. Kijk hoe gelukkig is je. Meneer, ik heb die aan de kies. Nee, ik kom alleen reeds die 200 aan dat ik voor ons iets koop om te eten, meneer. Ja, maar is, hoe moet die straal gaan beter gaan maken? Zie je die luxurious house die van mij? Ik zie meneer, ik wens dat ik dit ga maken. En ik wens dat iemand zoals jij geeft in mijn leven, man. Het maakt je dat boven is. Ik raak zo maar frustreerd. Als ik zie hoe jong mensen vullen op. Mors met al die losse jongens. Die jullie zo laten zeggen, je verdient in je leven niet meer. Maar meneer, dank je voor die 200. We gaan elkaar weer zien. Ik hoop toch eens rente bij meneer. Zo'n groot plezier. Nee, hier is de oorlog. Geen rente voor jou niet. Je kan ze maar zien. Geld brengen, breng je ze maar voor jou ook. Ik zal het bij waarderen. Rachel, ga met de oorlog, man. Wil je iets zeggen? Wie was nou hier geweest? Ah, baby, is zo iemand anders van die plakkers, man. Ken je die persoon? Niet eindelijk, hè. Hoop je zijn problemen. Nee, eindelijk niet. Waar het die persoon komt zoeken? Ah, ik moet niet zo stressen, man. Nee, waar het die persoon komt zoeken? Wat allemaal komt zoeken weer aan mensen komen met die vergeld. Jij hebt een leergeld uit, maar je kent die persoon eindelijk niet. Hoe kan je mijn geld zo uitlenen? Verstaan je probleem, man. Je zit kind op pad. Ons kan je nog geld net zo op een weg geven. Ik kijk hoe streams nou met die mensen om die geld terug te geven. Ze komt voor mijn baba en dan niks streven. Nee, je kan niet zo gaan niet. Je kan niet zo op hierdie pad lopen. Nee. Kijk, die duif Die persoon, ken je die persoon van waar af? Ik heb daar gezien, iewers in die plakkers en toen zie ik weer mijn omstandigheden zo, ja, die twee help ik moest maar van. Ken je me niet helpen net? Ik is maar een mens die raar een mens. Je zou moet beginnen dan? Of is daar iets? Stress is goed voor jou niet, man. Of is daar iets? Je moet mij nou zeggen. Als daar iets is, dan jullie een heel veel vrouwmensen net zo geld. Daar is Ik niks ken in. jullie niet, ik heb het al gezien. Daar is niks in. Wie zijn die vrouwmensen van dat geld komt Daar is terug? niks in. Wanneer gaan die vrouwmensen geld terugbrengen? Zit gezegd in die maand. Einde van die maand. Zo kom eens kijken maar voor einde van die maand. Ja, maar kijk hier bij je, maar dan ga je niet zo weer zitten, man. Wat? Jij zegt ernstig. Kijk, Jezus, zo erg in de Jij was niet ernstig. Moet je stemmen, dat is voor mij niet. Ik is die man in die is. Alsjeblieft, moet je stemmen, dat is voor mij niet. Ik is de laatste zin. Kan je dat doen? Baby, is het zo erg? Hoe kan je me zeggen dat het zo erg is? Het is zo erg, man, baby, man. Wacht dan. Kijk, je zei het wel even, je moet zonder pa goed gaan. Yes. Oh. Ik kan verstaan, die mensen moeten niet verstaan.
Jy reg gekom babe. Nee, ek het nergens reg gekom nie. Hoe gaan ons nou maar babe? Ek weet nie. Hoe maak jy nou my hand af babe? Ek dink ek gaan maar Wat gaan jy nou maak babe? ek gaan maar na my ma se huis toe gaan. Babe, ons het daar vanmiddag hieroor gepraat. Jy, nou weer die idees in jou kop in. Toe ek wat jou vanmiddag vra, is jy nou oké? Dus sê jy jy's oké. Maar Ja. die dinge nog steeds in die goeders in. Maar ek kan nie meer nie. Om elke aand honger te loop slap. Jy het die regte werkie. Maar babe, ons moet hier druk. 5 dae. So die pay is nog nie weer genoeg het. En hier dit is siek. Maar dit was nie per jaar genoeg gewees. Dit is nie nou. Dit is nie meer nie. Hoe so Rachel? Hoe? Ek gaan na my ma se huis toe. Vergeet dat ek hier gaan bly. Vergeet dit net. Rachel, jy weer kan nie sonder jou nie. Rachel, denk toch aan oorman, denk aan oorman. Weet jy aan hoe is? Rachel. Moenie my rakkie. Ek is moe vir die lewe. Ek is jong. Nee, ek is jong. Ek weet babe, maar geen kans. Nee. Rachel! Rachel, kom terug in die huis man. Nee, los my. So jy wil nou sien maar dat die bier moet hoor. Ek is wel honger kry, los my. Kom man. Rachel, kom Na my ma se huis toe. Rachel, kom staan en kyk die mense man. Rachel. Ben jy van Rachel? Oh. Ja, maar Rachel. Respect lang man. Hey man, gents man, yo. Ik was stressvolle dag gehad man. Ik nou hoor wat kan ik een bek van man. Nee man, dat is stress niet man, dat is klein ding. Nee die pompe die draait, die aan een broek zien. Zien away. Nee die om die draait. Away. Moet ik leren terug? Nee die om. Gaan je zien, hij moet op blom nee die. Aber hij eerst door. Zo nee dat bedoel. Ja man, dank je man. Probeer het man. Jimel. Sir. Ja, wat Jimel? Heb je mensen hard met je? Zwaar man Jimel. Ik kom een kop op bij, alsjeblieft Jimel. In de bek. Baby, een zakje daar. Baby, een zakje. Kijk, baby. Baby. Wat ben jij doen hier, Rachel? Jy sê mos ek bly. Oh, as jy van my vanmiddag verlaat om hier te kom bly. Ja. Maar sal nie doen. Nee, wag. Wat gaat nou weer? Het is mijn jaar, die broertje. We gaan niet zo aan die dagen. Wat zoek je man? Wat gaan nou hier so aan? Wat gaan hier aan? Rachel, Kijk, sê dat is my jou, nou, as ja. jy wat ek. Bro, Rachel, maar je stem was die dikste in die jaar. Lig je stem hier niet? Rachel. Hallo. Ek en Rachel is nou hierdie man se vrouens. So wat om soek ek? Ek kan nie vir Rachel hier wegvat nie. Rachel, dis 'n baie te hoor. Ja, jy kon nie van my die lewe gegee het nie. Ek soek die lewe. Ek soek die lewe. Ek is moe vir struggles en ek het my lewe gekry. Voor, je weer voor je hoor ik bro. Denk je voeten met raas. We gaan niet zo mijn jaar. Ik wist maar niet daar gaan ik kom ik bro. Ik met plek ik mijn jaar. Rachel! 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 Ja, Rachel!
Nata, Kaya sa mga nasyaw ni Rachel. Pumunta niya.